Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met een bericht van de NOS dat Trona enkele weken gaat uitrusten. Dat gaat natuurlijk over het hoofd van de Belastingdienst, Alfonso Trona. En de Nederlandse omroep NOS die meldt dat hij heeft laten weten dat hij vanaf maandag voor 3 à 4 weken met vakantie gaat om volgens eigen zeggen even uit te rusten van het hele gebeuren. Er is natuurlijk heel veel gebeurd. Trona en Javier Silvania hebben ruzie gehad. Die ruzie is op sociale media gekomen. Als gevolg van die ruzie is Silvania afgetreden als minister van Financiën en minister van Gezondheid. En in de afgelopen dagen is er heel veel geschreven over het hoofd van de Belastingdienst, Alfonso Trona. Zo meldt de NOS dat onder leiding van het Openbaar Ministerie er een onderzoek loopt naar Trona. En dat heeft de minister van Financiën, Charles Cooper, bevestigd. Eerder meldde de Extra ook al dat het Openbaar Ministerie een onderzoek is begonnen. Er zijn rapporten, onder meer van accountantsbureau SOAB, die aangeven dat Trona mensen zou hebben bevoordeeld. Hij zou jarenlang voordeeltjes hebben gegeven aan sommige belastingplichtigen op het eiland, onder wie hoge ambtenaren en politici. Wordt dus nog vervolgd. Aqualectra betaalt 136.000 gulden aan claims na blackout. Dat heeft de directeur van Aqualectra, Neysa Isenia, gisteren in het parlement gezegd. Ze gaf aan dat er in totaal tot en met woensdag 263 claims zijn ontvangen. En het gaat allemaal om de blackout van 27 augustus. Mensen kunnen geld terugeisen als elektrische apparaten als gevolg van de blackout zijn beschadigd. De belofte is om de claims binnen 2 weken af te handelen. Er zijn tot nu toe 175 claims bevestigd en dat is in totaal 136.000 gulden als compensatie voor de beschadigde apparaten. In totaal zijn 15 claims afgewezen. En volgens minister-president Pik Pisas zijn blackouts vaak heel gecompliceerd. Hij sprak gisteren ook in het parlement en hij haalde nog de Extra van deze week aan, die op de Bonaire pagina's aangaf dat er opnieuw een blackout was, in dit geval in Bonaire. Maar volgens de minister-president hebben een blackout vaak een hele moeilijke, gecompliceerde, achterliggende oorzaak die niet altijd binnen de controle van het bedrijf liggen. Volgens Pisas wordt er nu hard gewerkt door Aqualectra. Hij benadrukte ook dat er voor de laatste blackout van 27 augustus van dit jaar bijna 2 jaar lang geen blackout was geweest op Curaçao. Toch geeft hij aan dat er door het Aqualectra-team hard wordt gewerkt. En volgens hem wordt er ook van alles aan gedaan om te voorkomen dat we in de toekomst nog blackouts zullen krijgen op Curaçao. Kustwacht redt 3 mensen uit zee. Dat gebeurde gisteren. De kustwacht kreeg toen 's ochtends een melding van 3 personen die al vermist waren. Ze waren dinsdag weggegaan. Woensdag nog steeds niet teruggekeerd. Toen is er gezocht. De hele woensdag is er gezocht. En uiteindelijk werden ze op donderdagochtend vanuit een helikopter gelokaliseerd. Het vaartuig was aan de zuidwestkant van Curaçao. En er zaten 3 zwaaiende personen aan boord. Die kunnen dus niet meer met de boot varen, maar ze zijn opgehaald en naar de kust gebracht en dat is goed nieuws. 78-jarige vrouw smokkelt 2,5 kilo marihuana. Dat gebeurde al eerder dat jaar, maar gisteren was de rechtszaak. De vrouw is 78 jaar oud, geboren op Curaçao en wordt verdacht van het proberen te importeren van ruim 2,5 kilo marihuana vanuit de Dominicaanse Republiek op 25 juni. Ze was niet aanwezig bij de zitting, maar haar advocaat wel. Die vroeg om uitstel van de zaak omdat hij nog nader onderzoek wil laten verrichten. Volgens de verklaring van de verdachte was zij naar Curaçao gereisd met enkele spullen voor een man die zij hier kent, maar bleken bij aankomst dus de drugs in te zitten. Ze ontkent dat ze hier iets mee te maken heeft en het is nu bepaald dat de zaak voor onbepaalde tijd is uitgesteld omdat er nog nader onderzoek moet worden gedaan. Tiana Martina is Baby World 2025 en toen ze op school kwam
stonden alle medeleerlingen voor haar te applaudisseren. Hartstikke leuk, ze is leerlinge van het Sint Franciscus College en ze werd in de bloemetjes gezet nadat zij de internationale titel Baby World 2025 heeft gewonnen. Ze wist haar jury te overtuigen met haar charme, talent en zelfvertrouwen en heeft zo de vlag van Curaçao op internationaal niveau laten wapperen. Die verkiezingen vonden plaats in de Dominicaanse Republiek in Punta Cana, waar kinderen uit verschillende landen aan deelnamen. En zoals gezegd, de Sint Franciscus College was heel trots op haar en ze werd liefdevol onthaald toen ze weer naar school ging. Ruwe Zee verwacht opnieuw code geel. Het blijft onrustig. De meteo heeft deze week al vaker code geel uitgegeven. Dat betekent dat er ruwe zee wordt verwacht aan de noord- en westkant van Curaçao. De code geel duurt tot vanavond 9 uur, maar kan ook nog in het weekend verder doorgaan. Dit betekent ruwe zeecondities met sterke wind en hoge golven. Zo kans op enkele buien. En het is allemaal een gevolg, tenminste, het heeft allemaal, valt het samen met de aanwezigheid van tropische storm Melissa. Die bevindt zich momenteel boven het centrale deel van de Caribische Zee. Beweegt heel langzaam en de kans is groot dat Melissa uitgroeit tot orkaan. En dat kan weer veel problemen leiden tot op Jamaica en Haiti. Voor Curaçao zal het niet zo snel gaan. Maar we houden het natuurlijk wel allemaal voor u in de gaten. En dan is het nu tijd voor een break. Vida te mobilier. Ibo merece uma maneira mais fácil para atender boa assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo consta na boa alcance. Login fácil, hace transferência rápido e bo saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue voor de App Store of Google Play, registrade em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Op 29 oktober zijn het verkiezingen voor de Tweede Kamer in Nederland. En ook de bewoners van Bonaire, Saba en Stesia kunnen stemmen. Nederlanders die meer dan 10 jaar daar gewoond hebben, kunnen ook op Aruba, Curaçao, Sint Maarten stemmen. Maar die hadden zich al voor 17 september moeten aanmelden. De bewoners van de BES-eilanden kunnen gewoon naar het stembus gaan op 29 oktober. En het openbaar lichaam Bonaire heeft ook een kieskompas opgezet. Elke dag een stelling, bijvoorbeeld vandaag de stelling: het minimumloon in Caribisch Nederland moet verder omhoog. En daarmee kunnen mensen erachter komen op voor welke partij ze nou het beste kunnen stemmen. Wie meer wil weten kan naar de website caribischnederland.kieskompas.nl. En elke dag wordt er dus informatie gegeven en kunnen bewoners op de eilanden, die natuurlijk ver weg van Nederland wonen, niet al het nieuws in de gaten houden, toch een goede keus maken. Het is een tool die speciaal voor de verkiezingen is ontwikkeld. We blijven even op Bonaire, want er zijn grote verschillen in het drinkwatergebruik. Vorig jaar was het gemiddelde drinkwaterverbruik per huishouden op Bonaire 153 kubieke meter. Maar de huishoudens in de buurten Asabadeco en Lima gebruiken veel meer dan bijvoorbeeld in de buurten Rincon Noord en Rincon Zuid. Het
kan ermee te maken hebben dat de mensen in Sabadeco meer verdienen gemiddeld. En dat er ook meer zwembaden zijn die worden gevuld met drinkwater. Maar het verschil in gebruik van drinkwater is heel erg hoog. En dat blijkt uit een onderzoek van het Centraal Bureau voor de Statistiek. Dan gaan we naar de FOD Walk. Het is een beetje een aparte naam, maar de FOD Walk werd vanochtend gehouden. En dat staat voor Foreign Object Debris of Foreign Object Damage. En dat verwijst naar elk voorwerp dat letsel kan veroorzaken bij personeel of schade kan toebrengen aan een vliegtuig. Het gaat zowel van losse onderdelen tot afval. En vanochtend was de eerste walk, konden mensen aanwezig zijn en die hebben zich daadwerkelijk langzaam over de hele landingsbaan verplaatst en gekeken wat er allemaal ligt. En die spullen zijn allemaal verzameld. Het is mooi, vrijwilligers die doen dat voor de verkeersveiligheid, voor Curaçao zou je kunnen zeggen. En Elmerik Tielman, onze cameraman, was aanwezig en die maakte mooie beelden hiervan. Dan gaan we naar de drag race. Zaterdag 25 oktober is er de Curaçao Drag Race, georganiseerd door de Drag Racing Association Curaçao. En dat belooft een spektakel te worden, al is het maar omdat het helemaal gratis is. Normaal kost het intree, maar nu, de laatste kampioenschappen van dit jaar, zijn voor iedereen gratis te bekijken van 4:30 's middags tot 11:30 s'nachts, 's avonds. En we spraken met Achim Henriques, hij is vicevoorzitter, en we vroegen hem wat er precies gaat gebeuren. Het is zeer uniek, een novum voor Curaçao eigenlijk, dat we een hele dragrace kampioenschap kunnen beëindigen met een gratis race. Ja. Dus dat is in de geschiedenis van dragrace op Curaçao nog nooit geweest dat een race helemaal gratis is voor het publiek. Dus we zijn super excited voor komende zaterdag, waarin de kampioenen van Curaçao worden bepaald. En waarom is het gratis deze keer? Waar het eigenlijk op neerkomt is iets wat negatief is geweest in september. Waarbij een race buiten ons om weg moest vallen. Ja. Dat is nu gecompenseerd in een gratis race. Gelukkig met hulp van sponsoren en allemaal vrienden van Drag Race hebben we het waar kunnen maken dat we deze race helemaal, maar dan ook echt helemaal gratis kunnen doen. En dat betekent ook dat je niet weet hoeveel mensen erop af zullen komen. Dat is waar, maar ja, we weten wel dat het veel meer dan normaal zal zijn. Ja. Wat is normaal? Normaal verwachten we tegen de 700 man wat er komt. En op dit moment zal het een veelvoud daarvan zijn. Wat is zo mooi aan drag race? Oh, drag race is een passie. Ja. Het is een passie, het is adrenaline, het is... afhankelijk van de auto die je rijdt is het 6 tot 10 seconden pure vrijheid. Het is eigenlijk een thrill die je in je leven niet mag missen. En dan vergeet je nog te melden de geur, het geluid, alles wat er buiten komt. Uiteraard. Racing fuel, methanol, burning rubber. Ja, dat is drag race. Mooi zeg. Ik vind het leuk dat het voor iedereen nu toegankelijk is. Het is sowieso altijd voor iedereen toegankelijk. Maar als het gratis is, nemen mensen toch misschien even de moeite van... Nou, ik ga nu kijken. Ik wil het wel eens zien wat het precies is. Dat is juist het mooie. En het begint al op zaterdag om 4:30. Het duurt tot 11:30. Dus het is echt een hele mooie, lange dag met allemaal spectaculaire gebeurtenissen. Moeten mensen echt op tijd zijn? Ik adviseer het wel. De gates openen om 4 uur voor het publiek. Dus je kan eigenlijk vanaf 4 uur al naar binnen rijden. Wij adviseren wel om op tijd te komen. Mm-hmm. Om een goede plek te krijgen om ernaar te kijken. Maar behalve dat, wat van belang is voor iedereen om te weten, is dat deze race het ook zo hebben ingekleed, dat het beschikbaar is voor de hele familie. Dus we hebben ook ervoor gezorgd dat er voldoende eten en drinken is voor iedereen. En dat er voldoende zitplaats is en parkeergelegenheid voor iedereen. Dus het is voor jong en oud. En ook omdat wij youngsters hebben die race. Hè? Dus het is leuk als ook leeftijdsgenoten erna komen kijken. Leuk. Ja. En wat je zegt is ook zijn de kampioenschappen van Curaçao. Dus er wordt ook aan het eind van de rit worden ook de prijzen uitgereikt, zeg maar. Dat klopt. Hè? We hebben dit jaar een point series gereden. En deze race is de finale van die point series. En degene met de hoogste punten, die wordt dus kampioen van Curaçao in zijn of haar categorie. Zijn we hier goed in op Curaçao? We zijn hier extreem goed in. Zeker bij de dames zijn er een aantal die ontzettend uitblinken. Maar ook bij de heren zijn er een aantal die zelfs in het buitenland racen.
Die ook in Orlando en Aruba en andere plekken in de wereld hun kunsten laten zien. Dus we zijn een eiland die al extreem goede tijden heeft neergezet in de drag race wereld. Ook spraken we met voorzitter Standy Wallé. Hij is voorzitter van de Drag Racing Association Curaçao. En hem vroegen we, wat is eigenlijk het geheim? Waarom zijn de Curaçaoënaars zo goed in drag race? Wij zijn autofanaten hier op Curaçao. Ja. Iedereen houdt van, we houden van de auto. We houden van auto's, van snelle, mooie auto's. En dat zit ongeveer in onze bloed. Ja. Het is overgewaaid vanuit Amerika. En vandaar dat hebben we het overgenomen en daar zijn we in gaan verdiepen. We zijn gek van Amerikaanse auto's en daar hebben we allemaal soorten auto's hier opgevoerd. En komende zaterdag kunnen de publiek het allemaal goed beschouwen. Hoe snel allemaal die auto's op het baan kunnen. Maar wat moet je kunnen? Moet je snel reactievermogen hebben? Moet je snel kunnen nadenken? Of moet je geen angst hebben? Nee, het begint allemaal, het is ook een teamsport. Het begint vanaf de garage dat je samen de auto in elkaar zet. Ja. Als de auto eenmaal klaar is, dan zet je op de baan. En daar hebben we een Christmas tree, dat bepaalt wanneer je weg mag. Ja. En daar moet je goede reactiesnelheid hebben om het goed te kunnen uitvoeren. En als eerste over de finish, om te kunnen winnen. Wat is het verschil tussen mensen die op de snelweg of op de weg gewoon heel hard willen rijden en mensen die echt daadwerkelijk aan een drag race drag race is een sport, dus wij oefenen, we hebben regels. Zeker wat betreft safety, veiligheid zijn we heel goed in. Dus als je stel voor het gaat mis op de baan, dan kan je altijd uit zo'n auto uitstappen. Maar op de weg dan heb je geen veiligheidsmaatregelen, misschien een safety belt, maar dat is het enige. Maar met drag race hebben we helm, we hebben een speciale pak aan. We zijn helemaal goed voorbereid van stel het gaat mis, we komen altijd goed uit de auto. Goed zo. Rijdt u zelf ook nog? Ik rijd er zelf. Komende zaterdag ben ik ook van de partij. Ik zit nu in de top 5 van de klassificatie voor dit jaar, voor de kampioenschap van Curaçao. En ik hoop zo hoog mogelijk te eindigen. Tot slot gaan we nog naar internationaal nieuws, want de Venezolaanse president Nicolás Maduro heeft zich rechtstreeks op tv gericht tegen de Amerikaanse president Donald Trump. No crazy war, please. Yes peace, forever peace. No crazy war, dat waren de woorden in het Engels die hij aan Trump richtte. En het gaat er natuurlijk om dat Venezuela volgens Nicolás Maduro vrede wil. En Amerika dreigt met een militaire invasie. Er zijn torpedobootjagers, onderzeeërs en schepen met speciale ingezet door Amerika in de internationale wateren. Er zijn verschillende boten. In totaal zouden het nu al 9 aanvallen op schepen zijn uitgevoerd. Er zouden 37 mensen dood zijn gegaan. En Trump heeft gezinspeeld op mogelijke beschieting van drugslaboratoria of drugsplaatsen in Venezuela. Maar Maduro zei geen oorlog, alsjeblieft. Daar zit niemand op te wachten. En denk aan president Vladimir. Hij bedankte zijn steun uit de hele wereld. Zo bedankte Maduro dat hij steun krijgt vanuit Rusland en China. Hij dankt Vladimir Poetin en hij dankt China en aan vele vrienden over de hele wereld. Venezuela is wat dat betreft voorbereid op een oorlog, zo zei Maduro. Maar hij hoopt dat het er niet van komt. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Prettig weekend. Maandag zijn we er weer. Ik hoop u dan ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.